Kandinsky en Russia. Reis mee naar de wereld van de abstracte kunst. Laat je meeslepen door het gevoel van een echte symfonie van kleuren. Zijn kleurentheorie. Ook de aparte betekenis van elke kleur, net zoals de klanken in de muziek. Dus hij gaat daar heel mooi mee spelen met die warme en koude kleuren, met die statische en dynamische kleuren. Kijk eens, rood komt naar jullie richting toe. Blauw zijn kleuren die zich van jullie verwijderen, die naar de verte gaan. Dynamische en statische kleuren. Een greep uit het leven van Kandinsky.